Yes, 2001 challenge, Brainpower, een oud collega tagde mij en ik dacht, ik ga gewoon meedoen. Wel de tekst erbij en Brain, ik heb meer dan 16 bars voor je. En nog wat, shout-out naar heel Venlo, want ik kom van Venlo, dus we doen het man. Yes, let's go. Ik sta nu in mijn eentje, weg 2 jaar te zijn. Met 3 melissig scheepsrijk of toch verloren tijd. Valt er wat te vieren, denk dan eventjes aan mij. Jij zei die het verdienen, geef ik zeker trots de 5. Liefde is dat woord dat je met 6 letters schrijft. Met inkt als rode rozen staat geschreven op mijn lijf. 7 dagen in de week, houd ik mijn poten stijf. Ja, nooit mag van mij blaffen, zolang dat beest niet bijt. In het heet van de strijd, geef ik achter zijn soldaat. Maar ik hoop toch niet op vijanden, want geen 9 die ik draag. De vrede krijg je 10, daarvoor is het nu te laat. Kijk maar naar 9/11, terroristen of de staat. Ben jij die 12e man, als je clubje achter staat? En sta je hand in hand, als een echte kameraad. Geluksgetal is 13, want de hel die is op aarde. Mijn leven heeft echt pech, ja naar mij echt dat geen waarde. Ik was 14, check de rap, ik vond Eminem best vet. Ik leerde mijzelf rijmen, maar shit wat ging het slecht. Jaartje later werd ik 15, de eerste sessie werd gezet. Ja, ik kreeg de smaak te pakken, dus ik had ook heel veel trek. En op mijn 17e moest ik rennen voor die top. Ja, ik leerde groentes eten, maar ik rookte ze ook op. Elke dag was ik me stressen, van wie haalt er van me op? Maar ja, toen werd ik 18 en hallo coffeeshop. Mijn hoofd dat ging op slot, depressies kwamen snel. Misschien kwam het al 19 jaar het album van Odell. 2020 gaat al snel, en pijn doet het ons zwellen. Heb ik 21 vragen alsof 50 cent een stel. 22 als titanium, mij krijg je niet kapot. Rug nummer 23, strijd als Jordan tot ik stop. 24/7 fly als Michael, nee niet de king of pop. Als ik een moonwalk doe wordt het een thriller en een flop. 25 als het kwartje, jaren terug die tijd was stop. Maar er kwamen toch die euro's en de gulden ging kapot. 26 januari drink ik vele flessen op. Er valt er wat te vieren, dan ben ik jarig en niet Job. En ook niet Brian, ook niet Jimmy, Jim, Janice, Kurt of Bob. Alle bot niet bij dat clipje van 27 toch? 28, 29, shit mijn hoofd doet raar. Ja maak me in de war als februari in het schrikkeljaar. Ik voel me als een 30, maar dat is ook waar. Ben 31 jaar en met die baas ben ik nu klaar. Dus woorden soms illusie, de flow van hocus pocus. En vaak is het te traag alsof alles al verkloot is. Mijn woorden brengen stiltes, alsof er iemand dood is. En sta je daarbij stil alsof het stoplicht bij je rood is. De schoenen passen wel, maar lopen zwaar alsof het lood is. Mijn rugzak die zit vol alsof ik jaren al in nood zit. Yes, Brainpower, check it. En thanks voor de challenge. Flip, thanks voor de tag. En shout-out naar heel Venlo nogmaals. We doen dit. Yeah.